Ja, ik vind het een heel goed gelukte voorstelling. Een zeer ingrijpende voorstelling. Het heeft me heel erg geraakt. Ja, taai onderwerp. Maar het is een hele mooie, ook van tijd tot tijd grappige voorstelling. Hele grote bravo. Ik heb het geroepen sinds lange tijd. Ik vind het een waanzinnig mooi stuk. Op een gegeven moment ook echt een fysieke reactie. Beklemmend. Ik vond het heel grappig en zo halverwege zakt het heel erg naar ook een andere laag die heel dramatisch is. Ik vind het heel goed geregisseerd. Omdat het heel onnadrukkelijk is en iedereen is heel goed erin. Het decor is gewoon heel mooi. Annemil Blankers speelt dat prachtig. Een vrouw die langzaam vertrekt en hoe haar familie daarop reageert. Het is echt heel mooi gedaan. Ik zou zeker zeggen dat anderen hier ook naartoe moeten. Als ik het mocht casten, had ik deze mensen gebeld.